Dit is het museum van Pablo Picasso. Pablo Picasso was een schilder. Pablo Picasso is geboren hier in Malaga. Dit is geschilderd met verf, blauwe verf, wit, gele verf. En wie is die mevrouw? Dat weet niemand. Staat er nog pas op. Het is Olga Sentata. Ah, dat weten ze toch. Olga ziet het. Maar ze hebben het heel lang niet geweten. Olga was een van de vrouwen van Picasso. Nee, maar ze hebben het heel lang niet lang niet maar het is geweten. Blijkbaar. Stond er gewoon naast. Hè. Dit was de hof van Picasso. Hè. Hier zat hij heel vaak. En een vrouw die naar het kind kijkt niet terug. Maar een beetje pijn, hè? Pijn. En ook ja, het is een beetje... Die vrouw was niet zo dik, hè? Die was niet zo dik, hè? Die was magerder, hè? Maar die heeft hij dus dikker gemaakt. Hoe komt dat jij zoveel weet eigenlijk over Picasso? Ja, ik ben er fan van, hè, van Picasso. Ja, maar je voelt dat wel, want jij weet dingen.